Ik zou zelfs op zondagochtend voor de wc zitten. Aan deze aflevering zit een luchtje, maar straks niet meer, want ik ben vandaag interieurverzorgster. Met Debbie en met Ayla. Jullie zijn hier interieurverzorgsters. Wat houdt dat precies in? Dat houdt in dat wij hier schoonmaken en wij zorgen dat de wc's schoon zijn, de bureaus. En wat ga ik vandaag precies doen? We gaan je precies uitleggen hoe het schoonmaken werkt en aan het einde van de dag ga je eimoppen. Eimoppen. Oké, eimoppen het is. We gaan. Hey, dit is jullie kar. Dit is onze schoonmaakkar. En we beginnen altijd met handschoenen aan te trekken. En dan pakken we een doekje. Het moet ook op een speciale manier uitgeknepen worden. Dus niet zo, maar het moet echt zo. Echt waar? Zo. Je mag niet alles optillen. Dus dan mag je er gewoon zeg maar zo langs. En dan kreeg ik vroeger wel van mama op mijn kop hoor. Waarom dat is omdat dit misschien voor diegene ligt zoals hij dat wil. En als wij dat dan gaan optillen en ik laat het per ongeluk vallen op de grond. Ja, ik heb geen idee meer hoe ik dat moet terugleggen. Nee. Wat vinden jullie nou zo leuk aan interieurverzorger zijn? Nou, wat ik heel erg leuk vind is als je al aan het schoonmaken bent en er komen mensen binnen die zeggen, oh, wat ruikt het weer lekker. Dus jullie hebben echt een positieve invloed op de werknemers hier? Ja, zeker. Dat is toch echt super bijzonder eigenlijk. Ja, ja, dus dat is zeker een compliment naar de dames die hier lopen. De wc. Ik zou zelfs op zondagochtend voor de wc zitten. En als je dan in je eentje door zo'n gebouw loopt, is dat dan niet eenzaam? Nou, in dit pand dan niet. Dit is natuurlijk een pand overdag. Dus we hebben heel veel mensen omheen. We hebben ook nog een avondpand en daar lopen we dan wel samen. Want dan is het ook helemaal alleen. Missie geslaagd. Nou, Zonneke, dit is de eimop. En dan ga je zeg maar borstelen met water en hij zuigt gelijk het water op. Deze zet je zo netjes op de grond en dan zet je hem aan. Zit hij lekker daar? We zitten heerlijk. Gaat goed, hè? Jazeker. Mop, mop, gas erop. Je moet als interieurverzorgster natuurlijk vroeg op kunnen staan. Wij waren ook vroeg hier. Flexibel zijn, dus met werktijden. En goed, ja, klopt. En goed overzicht hebben. Ja, en zelfstandig. En netjes zijn. En netjes, ja. Tuurlijk. Nou, de dag zit erop. Het gebouw is schoon. Ik heb er schoon genoeg van. Dat is niet helemaal waar. Maar ik ga wel naar huis. Doei!